Ja, nu komen de mama-vragen dan. Ja. Kijk, want ik zit het natuurlijk allemaal te volgen. Ja. En dan vraag ik me af, jij zegt dan van, nou, dan op een moment, dan rijdt ze aan de teugel. Dan is dus die hele lengtebuiging is er dan. Ja. Dat begrijp ik nu eindelijk, na 100 jaar, maar ik snap het. En dan zeg je, dan krijg je het drukker. Ja. Oké, hoe dan? Nou, het is vooral drukker. Niet dat je drukker met je hulp moet zijn, maar daar komen dan natuurlijk steeds meer dingetjes bij. Dus je gaat steeds duidelijkere overgangen maken, duidelijkere tempowisselingen maken, dat je meer voltes maken, dat je dus steeds meer dat lijf ook in de opzijbuigingen zo kan trainen. Opzijbuigingen? Ja, hoe heet dat? De laterale buiging, geloof ik, zoiets. We zullen het hieronder ergens neerzetten. Dus dat ze meer met haar lijf mee gaat bewegen waar ze heen moet. Dat je dus meer inderdaad, dat je dus niet alleen maar aan die ronding naar beneden, dus aan die lengtebuiging werkt, maar dus ook aan de zijwaartse buiging. Oké. En nu even om het te vertalen in proefjes, want dat is dan mijn nieuwsgierigheid puur vooral. Als je ze dus over de rug kunt laten rijden, dus dat je de lengtebuiging hebt, dan zit je in de B's. Nou, ze willen zeg maar in BB hoeft je pony nog niet constant nageeflijk te zijn. Maar hij mag natuurlijk ook niet helemaal tegen de hand lopen, want dat is eigenlijk toch een soort verzet. Ja. Dus ze willen wel al een beetje zien dat hij naar de hand toe wil zakken. Dan zeggen ze dat mag ook in de B. Mm-hmm. Maar eigenlijk hebben de jury ze wel het liefst in de B een beetje wat naar beneden. Dus dat je ze echt wel, ze niet te veel met de neus eruit, maar wel dat ze, dat de jury kan zien dat zou je hand een beetje op willen zoeken. Okay. Omdat zo'n jury natuurlijk toch kijkt met het idee, misschien rij je wel je laatste B-punt bij mij en ga je volgende week L1 starten. En dan moet je natuurlijk echt gewoon de hele weg nageeflijk zijn. Dus op het moment dat de nageeflijkheid bevestigd is, ga je naar het L. Ja. En als je dan die laterale, geloof ik dat heet, buigingen. Ja, die zijwaartse buiging. Ja, wat is dat dan? Waar zit je dan? Dan zit je ook al in het L. Ook vanaf L moet je die laterale... Ja, want dan moet je ook een beetje gaan wijken. Oké, dus dan moet je die buiging hebben en die heb je natuurlijk eigenlijk ook al in een volte. Oké, maar dat vragen ze dus in het L? Ja, in het L wordt het echt bewust gevraagd dat je moet gaan wijken. Oké. En in een volte willen ze natuurlijk wel al een beetje zien. Maar als je zeg maar echt M rijdt, dan willen ze ook in een volte echt al helemaal die ronde buiging zien. Dan mag die dan niet meer... Dan moet je paard dus zo... Als een banaan. Als een banaan door de volte heen. Ja, zeker. Weet je wat we moeten doen? Nou? Ik denk dat jij een paard moet pakken, dat hoeft niet nu. Maar ergens een keer even een paard pakken die dat allemaal kan. Ja. En dan gaan we dat eventjes laten zien. Oh, dat is goed. Want mijn hand is geen paard. Zo is een kommetje. Dus misschien is dat wel een leuk idee. Ja, zeker. Gaan we een keertje doen. Ja. Oké, dankjewel. Ik heb een paard gevonden. Dit is Kier. Dus dan kunnen we meteen even... Zo, hè, de laterale buiging. Dus dat is opzij zo. En dan heb je natuurlijk het liefst dat je in de volte... Dat je buitenbeen ook ietsjes een kont naar binnen kan duwen. Dat hij echt als een bochtje door de volte heen gaat. Wil je iets meer vertellen over Kier? Kier is nu bijna een 5-jarige ruin van de Hengst Dreamboy. En we hebben hem zelf gefokt. Dus ik ben ook zelf bij zijn geboorte geweest. We rijden nu samen L2. En dat gaat eigenlijk heel erg goed. En we mogen dadelijk vanaf M1... Nee, dadelijk vanaf april mogen we voor zijn leeftijd mogen we M1 starten. Dus daar zijn we nu rustig aan een beetje naar aan het trainen. Nou, Daan zit op een paard. Ik heb Steef gevonden. Weer zonder make-up. Maar zonder make-up kunnen we nog steeds wel gewoon zinnige dingen uit haar horen komen. Dus dat is op zich wel heel prima. Hij heeft geen make-up voor nodig. Dus zij gaat nu uitleggen aan de hand van Kier en Daan wat die laterale buiging is. Go Steef. We zijn dus met Kier ook bezig met de laterale buiging, want Kier loopt ook in het L. Dus zo in de stap wil ik, de eerste voorwaarde is natuurlijk, ik weet niet of dit erbij moet. De eerste voorwaarde is natuurlijk dat hij gewoon naar haar hand toestapt. Nou, dat doet hij nu eigenlijk wel, dat Daan mooi meeveert. En hoe zien we dat dan, dat hij naar haar hand toestapt? Nou, hij heeft zijn hoofd niet daar en ook niet daar. Er is een Hij heeft zijn hoofd. Hij heeft zijn hoofd niet daar, zijn hoofd ook niet helemaal daar. Hè? Want soms denken mensen als een paard nagevelijk is, maar dan is hij heel erg daar. Daan veert mooi mee. Je ziet dat er niet mega veel spanning, maar dat er een verbinding is. Ik zeg eigenlijk altijd, je wil een paard niet op de wifi, maar je wil een paard op verbinding. Nou ja, hè? Dus hij volgt haar hand. Hij mag nog wel iets meer rekken, maar dat vindt hij nog een beetje moeilijk. Dus dat oefenen we ook nog. Dan gaan we alvast een beetje aan de gang met die laterale buiging. Dus de laterale buiging is eigenlijk gewoon de buiging van zijn oren tot zijn staart. Het is niet het beste zweepje, maar laten we dan dit stuk van het zweepje nemen. Ja. Laterale buiging is dan dit.
Dus ook van zijn oren tot aan zijn kont, alleen dan aan de zijkant. Ja, dus wat heel vaak gebeurt is dat mensen het hebben over lengtebuiging. Dus dan is het eigenlijk alleen maar buiging aan de voorkant, waardoor dus de achterhand weggaat. En het is de bedoeling dat die achterhand ook mee gaat. En dat is natuurlijk moeilijk bij een jong paard, als ze eigenlijk nog niet dat stukje travers of zo kennen. Kennen en kunnen. Maar dat oefenen we toch. Dus door eigenlijk stukjes opzij te zetten voor het binnenbenen, voor het buitenbenen. Zodat hij al leert dat hij dus achter het zadel ook iets heeft waar hij wat mee kan. Dus Daan, jij mag dat doen. En belangrijk is dat Daan er rechtop blijft zitten. En dat zij dus de schouders, haar schouders, evenwijdig heeft aan de schouders van het paard. Niet zo ernaast gaat zitten. Want dat werkt niet. Zo, en daarnaast is het belangrijk als je rechter lengtebuiging vraagt. Dus dan moet je natuurlijk, dan kom je een beetje met je been. Je zorgt dat je met je been naar voren is, dat je hand opzoekt, dat je met je hand iets kan vragen. Als ik rechter lengtebuiging vraag, dat ik niet heel hard terugtrek op links. Dan kan die niet naar rechts buigen. Oké, dus je kan niet rechts trekken en naar links wielen. Het is lastig. Als je op de fiets zit en ik wil rechtsaf, en ik trek heel hard links aan mijn stuur, dan gaat het niet. Deze heb ik gepikt trouwens. Beter goed gejat dan slecht verzonnen. Ja. Goed zo. Maar ik sta er, ik vind het ook. Goed zo, dus daar gaat dan een beetje opzij voor de binnenbeen. En dan is de bedoeling dat hij dus haar hand blijft volgen. Dus dat hij gewoon een pasje opzij gaat in zijn lijf. Dat hij gewoon haar hand blijft volgen. Het doet helemaal niet perfect, want hij is nog jong en hij mag hierin leren. En dan zet je hem ook een keer opzij voor je linkerbeen. En dan ga je dus steeds proberen om die schouders wat rechter te houden als je hem wat opzij zet voor je buitenbeen. Kijk eens, dan komt de achterhand al wat naar binnen. Goed zo. En het ene paard is natuurlijk uit zichzelf al links gebogen, het andere paard is uit zichzelf rechts gebogen. Dus de mate dat je de achterhand mee moet vragen, is eigenlijk hoe je paard gebogen is. Kijk, en dan gaat nu zijn buitenoor iets omhoog. Dus hij wil op deze kant wil hij uit zichzelf wat meer naar rechts buigen. Nou ja, hij wil een beetje dit doen. Dus hij wil links niet nageven. Dus je wil eigenlijk, dat zijn oren recht blijven? Ja, eigenlijk als ik rechts, als ik hier sta, wil ik zijn linkeroor niet zien. Die zie ik nu wel. Maar goed, het is een leerproces. En dat hij is wat jong, dus het mag. En dat hij een keer te diep komt. En dat hij een keer kantelt. Hè, dat hij een keer niet het goede doet. Goed, eigenlijk alleen maar goed. En dat straffen we niet af. Maar we belonen het extra als het goed is. Dus we gaan daar gewoon in door. We rijden daarin door. Totdat we dat voelen. Daar maken we hem comfortabel in. Beloon je hem in dat hij dat... En denkt, oh ja, dat is het. Dus als het gebeurt, dan ook helemaal niet in paniek raken. Of, oh, hij kantelt. Ja, dat zal nog wel eens vaker gebeuren. Of, oh, hij komt een keer te diep. Ja, dat kan. Hij komt er een keer uit, dat doet hij ook wel eens. En dan rijdt Daan rustig door. Dus eigenlijk, nu zijn bijna zijn oren gelijk, dus nu is het bijna goed. Ja, dan mag hij kijken, het neusje nog iets meer naar voren. Zie je, vindt het neusje houdt hij nog ietsjes. Hè? Als je de loodlijn hebt, wil je eigenlijk dat ze voorhoofd en zijn neus gelijk zijn. Het neusje misschien nog zelfs nog iets naar voren. Dat heeft hij nu niet. Maar dat is omdat hij dat ook nog niet kan, omdat die achterhand nog niet sterk genoeg is om te dragen, om die voorhand naar boven te dragen. Hoe actiever die achterhand eronder is, hoe meer die neus naar voren, hoe meer die haar hand kan volgen. Dat halsspier dat je ziet, die zie je bewegen. Ja. Dat is wat je wil. Je ziet dat het stukje achter het zadel beweegt. Dus dat die spieren op die rug achter het zadel, dat die niet strak staan. Maar dat die een beetje, een soort puddingje, een drillpuddingje erop liggen. Ja. Zo, nou, ik zie mooie driehoeken. Dus eigenlijk, als je het beeld stilzet, wil ik zien dat je drie driehoeken ziet. Een driehoek in het achterbeen, een driehoek tussen en een driehoek aan de voorkant. In de beweging bedoel je dan? Ja, dus als je hem zeg maar nu freeze, dan zie je... Driehoek. Dus dan zie je een driehoek. Zeg maar. Tekenen, ja. Daar, je ziet een driehoek daar, je ziet een driehoek daar. Nou, Steve, bedankt. Ik was weer afgeleid door een paard. En de focus was Steve, dus ik maak het wel alleen af anders. Zie je mijn interesse? Ja, precies. Van een fluitvlieg. Maar bedankt voor het uitleggen van dit. Ja, ik denk dat we het nu wel soort snappen en zo niet, dan komen we weer terug. Ja, dat is goed. Dat dus. Mag altijd. Fijn.